de membus hoe het voor mij was om heen te gaan. Ik ben mem van een jonkie van 12,5 en ik ben in verwachting. Dus het liep het mij het plak om informatie te hebben over zwangerschap, over het membus en misschien nog wat leuke cliënten scoren voor het politiejonkje. Wat ik op de beurs zien willen zo leuke kleding, leuke Friese producten, leuke kaarten, misschien leuk nijbordensgewad wat ik nog net jette zien heb. Gewoon dingen die net in de winkel zien komst of op orenplakken zien komst. Ik ben bekend met het blad Heit en Mem. Ik lees het blad alle keren. Ik vind het een heel leuk blad. Het leuke vind ik gewoon dat het Fries is, maar dat er ook Nederlandse dingen in staan. Ik ga Nederlandse schoolzusjes en die lezen het blad ik heel graag. En dat vind ik een leuke combinatie. Nou, ik zal wel informatie hebben op de beurs over verschillende vormen van kraamzorg. Maar misschien ook nog wel van daarvoor, over de bevalling, wat voor ondersteuning als erbij krijgen kerst. Het zien we op heel veel verschillende manieren doen. Bevallen is net meer zomaar iets zoals het even dorst. Dat weet sowieso al net, maar ondersteuning daarbij thuis of in het ziekenhuis of de verschillende manieren waarop was het doen kerst en was er zelf in bepalen kerst. Daar is ook wel meer informatie over hebben.